Ja, mooi. Het gebeurde op zondag 4 juli. Hopla. Rust. 164 schutterijen uit Belgisch en Nederlands Limburg kwamen naar Koningsbos. Voor een kleine 10.000 schutters was het dé belangrijkste dag van het jaar. Met korte tussenruimte. Naar links. Rechts. En meer dan 60.000 toeschouwers waren er getuige van. Het Oud-Limburgs Schuttersfeest 1993. Ze zagen hoe de schutterijen zich presenteerden in een grote optocht. En ze konden concluderen dat de Limburgse schutterstraditie nog altijd springlevend is. Het Oud-Limburgs Schuttersfeest, kort gezegd het OLS, wordt al sinds het begin van deze eeuw gehouden. De schutters marcheren en pronken met het mooiste zilver van de vereniging. Er zijn keizers en koningen, maar het belangrijkste, dat is het schieten. Eén keer per jaar een krachtmeting tussen de verschillende schutterijen. En de vereniging met de beste schutters organiseert het OLS van het volgend jaar. Zo ging het en zo gaat het nog altijd. Vorig jaar waren de schutters van Sint-Joseph uit Koningsbos het koelbloedigst in een spannende en emotionele finale. Mooi. Hier is de hunker in de doel. 40. Een jaar lang trainden de mannen uit Koningsbos praktisch dagelijks. ' S Winters in de schuur met een gewone buks. In de winter werden ook de duizenden kogels gemaakt die nodig zijn voor de trainingen en de toernooien. Matt Dijks, de leider van de schutters uit Koningsbos, deed het allemaal zelf, met de hand. Zo'n 10.000 kogels die allemaal perfect moeten zijn, want zonder goede kogels geen kampioenschap. Nee, want daar ligt het helemaal aan. Luister, het hele materiaal, het moet perfect en dat moet goed zijn. Want je kunt zo'n goede schutter zijn, als die kogel niet komt waar je kijkt, dan hoort alles op. Dan is dat een misser en dat moeten we voorkomen. Ik durf bijna te stellen, alles wat bij ons uit die loop komt, dat dat voor 100% is. En daar moet je van uitgaan, hè. Want daardoor bouwt die schutter ook zelfvertrouwen op. En zelfvertrouwen, dat was er. Koningsbos won het OLS van vorig jaar en is dus dit jaar zelf de organisator. Aan de Maas, vlakbij het Limburgse plaatsje Obicht, vinden we Sint Willibrordus. Een schutterij met nog geen 60 leden, maar met een rijke geschiedenis. Al in 1636 wordt Sint Willibrordus in de boeken genoemd. Goed zo. Heel mooie vingerreactie. Mooi. Ooit beschermde de schutterij van Obicht de bange burgers tegen boze indringers. Maar dat is al lang verleden tijd. Sint Willibrordus is vooral een gezelligheidsvereniging. Met mensen die houden van tradities en van schieten. Ja, we zijn eigenlijk. De snoers, passeer er even. Het is zaterdagmiddag 4:30. De club bereidt zich voor op het OLS van morgen. Voor de schutters is het de laatste training. Zo, goed zo. En wat nou nog maar deze, altijd even graspriet bestellen. Hè. Niet aarzelen, maar aankijken. Hè. Puksenmeester Piet Beks geeft de laatste instructies. Goed zo. Wat maakt dit schieten nou zo moeilijk? De spanning. We zijn morgen niet als enigste. Ik denk dat er morgen 164 verenigingen beginnen te schieten. Allemaal achter elkaar. En dan wordt het alsmaar minder. Die blijft over en die valt af. Ja, dan, vorig jaar hebben we heel mooi meeproeven. Tweede plaats eigenlijk. Dat wordt alsmaar spannender. Dan gaan de menselijke factoren een rol spelen. Dan worden de mensen zenuwachtig, gejaagder, sneller hartslag enzovoort. Maar als juist de kunst om dan je hoofd koel te houden. Hè. Het hoofd koel houden en je niet gek laten maken. Dat zijn de zaken die tellen.
Vorig jaar werden de schutters uit Obigt tweede. En dit jaar gaan ze voor de eerste plaats. Na een laatste overleg wordt de definitieve ploeg bekendgemaakt. Nico Leurs is er één van. Wat is jouw sterkste punt? Goed raakschieten. Of Klaas Git. Hij heeft... Innerlijke rust. En dit is de grand old man van Obigt. Piet Verheijen, 72 jaar. Mijn sterkste punt is dat ik 26 jaar in het A6-tal schiet. Nooit in een lagere afdeling geschoten heb. Vanaf 1975 als zesde man. En dat ik het vorig jaar, het hele seizoen, eruit heb gelegen met een hartoperatie. Ik heb 4 bijpassers gehad. En ik vind van mezelf de sterkste kant dat ik binnen het jaar ben teruggekomen op de 6e plaats in het A10. Nico Leurs, Klaas Grit, Piet Verheijen, Frans Lucas, Peter de Bruin en Matt Verhaag. De schutters van Obigt. Zij moeten de overwinning binnenhalen en dat betekent niet missen. Maar ook op andere fronten wordt die middag nog hard gewerkt. Dit zijn Toos en Mathieu Verhaag. Ze poetsen het koningszilver van Sint Willibordus en zorgen ervoor dat de pakken er op en top uitzien. Uren en uren zijn ze al bezig, maar ze doen het graag. Nou, het hoort een beetje bij mijn eigen. Het hoort een beetje bij mijn opvoeding. Ik ben steeds in zo'n schutterslokaal tussen die schuttersmensen opgegroeid. En ja, voor ons, bij mij thuis vroeger, was het niks anders dan schutterij. Ja, het kost wat geld, het kost tijd. Het is een enorme bezigheid als je dat jaar koning bent, maar je doet het op een gegeven moment, als je van die vereniging houdt, dan doe je het met plezier. Afling, geef, 8, ja, voorwaarts, ja. En dit is Noël Schouten, 13 jaar. Noël is de bordjesdrager van Sint Willibordus en hij wil morgen graag de prijs voor de beste bordjesdrager binnenslepen. Blijven strekken, ja, blijven doorstrekken nu. Van Jan de Wit, in het dagelijks leven caféhouder, krijgt hij de laatste instructies. Doorstappen, doorstappen. Waar let Jan de Wit speciaal op? Dat hij altijd stoer in de honing blijft lopen. En dat hij alle regels volgens militaire diensten moet hanteren, ondanks dat hij ook zo jong is. Hoe doet hij het? Ja, hij doet het vrij goed als hij maar goed luistert. Zondagmiddag 12 uur. De schutters uit Obigt verzamelen zich midden in het dorp. Vandaag moet het gebeuren. We hebben ontzettend warm weer, hoe ik hier heb kunnen ervaren. En ik zou het willen verzoeken dat je niet al te veel in het beginstadium gebruik maakt van de drank, want het kan er gewoon slecht vallen. Over de shutters overgaan in de kallen natuurlijk. In Koningsbos wordt het intussen steeds drukker. 50, 60.000 mensen wachten op wat gaat komen. Onder hen prominenten uit de politiek en uit het schutterswezen. Het is 26 graden. Het wachten is op het begin van de optocht met aan de kop de schutterij die vorig jaar tweede werd. En dat is dus Sint Willibordus uit Obigt. Het is 26 graden. Dat die mensen in dikke lakense pakken, de ouderwetse laken, wol, heel dik, met hun medailles, met die vrouwen in die prachtige jurk, met al die onderjurken, die om de traditie waar te maken, hier naartoe gaan en lopen te zwoegen en te zweten, om de mooiste te zijn. Dat is toch fantastisch? En het is natuurlijk mooi op een hele lelijke manier, want het is natuurlijk helemaal niet zo mooi. Maar ja,
Het ziet er niet uit, maar als je allemaal maar genoeg mensen hebt die er zo uitzien, dan wordt het van een grote schoonheid. Ik vind het geweldig. 164 schutterijen trekken door het dorp. Een kilometerslange stoet. Kleurrijk en vol muziek. De koningsparen, de keizers, de schutters, de bordjesdragers, de muzikanten... allemaal worden ze door een kritische jury beoordeeld. Elke keer weer zie je hoeveel zorg eraan besteed wordt. Het is niet alleen een kwestie van even je snel marcheren bij wijze van spreken, maar elke minuut lijkt wel voorgeoefend. Prima. Vindt u het niet een beetje te militaristisch? Nee, helemaal niet. Hier zie je dat de mensen er plezier aan beleven. Muziek, een beetje wedstrijd en tegelijkertijd denk ik dat er na afloop een koelpilsje klaar staat. Ruim 1,5 uur duurt de optocht. En terwijl de laatste schutterijen nog voor de eretribune paraderen... genieten de schutters uit Obicht op het feestterrein al van een koel drankje. Hey, hoe ging het vanmiddag? Ja, goed aan, denk ik, hè. Ja. Wat deed jij? Fluiten, dwarsfluit. Ja. Niet verschrikkelijk warm? Jawel, hè. Erg warm, hè. Ja. Maar warm was het ook voor de concurrent. Gaat het nog een beetje? Ja. De laatste kilometer wat zwaar, zegt hij. Dat was zwaar. Het is een beetje warm, hè? Ja, warm en te lang moeten wachten, we kunnen gaan, hè. Dan was een half uur staan te wachten, we kunnen gaan. En dan ga je allemaal aan het sparen, hè. Hoeveel weegt dit? Alles bij elkaar, ik denk 20 kilo. Maar die bijlen nog bij. Dus ik 25. Of je hebt maar, hè. Ga je er mee aan de vat. En dan is het tijd voor de verkiezing van het mooiste koningspaar. In elk Limburgs dorp wordt elk jaar op de plaatselijke kermis geschoten op de zogenaamde vogel. Wie de vogel van de paal schiet, is dat jaar de koning. Hier op het OLS kiest een deskundige jury het mooiste koningspaar. We hebben nog even tijd, hè. Ja. Wie dragen de fraaiste kostuums? Wie heeft het mooiste zilver? Voor Toos en Mathieu Curvers zijn het spannende momenten. Ja, bijzonder. Waar let u dan op? Overal op eigenlijk zoveel mogelijk. Op de kleuren, de kleurcombinatie, op de haar, op het diadeem en op de bloemen en op de schoenen en op het zilver. Nou, dat is toch al heel wat, hè? Dat was het. Ga ik me lekker uitkleden. Iets frissers aantrekken, wat lekker wat drinken. Hoe ging het? Ja, dit is afwachten. Er zijn zoveel mooie koninginnen, zoveel mooie koningen. Maar ik vond het wel leuk vandaag. Je hebt er heel veel tijd in gestoken. Het is eigenlijk zo voorbij, hè? Ja, ik ben een paar dagen bezig met poetsen, uniform verzorgen, platen poetsen. En het is op tijd van 5 minuten eigenlijk voorbij, ja. Maar ja, goed, zo gaat het eenmaal in het spel. Je moet er eerst veel tijd in steken voordat je er iets kunt uithalen eigenlijk. En nu is het afwachten? Nu is het afwachten, straks horen we de uitslag. Het is 4 uur, het begin van het belangrijkste onderdeel van het OLS. Klaas Glit, de eerste schutter van Obicht, opent de strijd. Hey, de eerste schoten ging goed, hè? Ja, dat ging heel goed. Ja. Geen last van de zon of zo, dat niet. Ja, dat zijn grote punten, hè. 164 schutterijen met elk 6 schutters. 3 bolletjes per schutter.
Als een schutter mist, ligt het hele team eruit. Dat zijn de spelregels. De schutters uit Obicht doen het goed. In de eerste ronde wordt er niet gemist. Dat is toch nog spannend, hè, zo'n laatst. Ja, maar ze zijn er, hè. Tevreden? Ja, voor de eerste keer weer na die ziekte, hè. Ik ben tevreden. En tussen het schieten door de andere onderdelen van het OLS. Militaire exercitie bijvoorbeeld. Naar rechts! Rechts! De commandant is erg fanatiek, maar als je in het achterste gelid kijkt, dan zitten er een paar die burren de benen hooguit zoveel op. Maar die moeten de voeten 20 centimeter op. Je moet er doorheen kijken, snap je? Dus niet alleen naar het eerste gelid. Oh! Schot! Oh! Links! En dan wordt er weer geschoten. Concentreren en zorgen dat het materiaal in orde is. Daar gaat het om. De kogels worden ter plekke gereed gemaakt. Tussen de supporters van Obicht vinden we een oude bekende, Matt Dijks. De man die de schutters van Koningsbos vorig jaar kampioen maakte. Ja. Voor Matt Dijks is er maar één favoriet. Ik gun dit, en dat is, het komt uit de grond van mijn hart. Ik gun dit Obicht. Ik heb een andere vereniging getipt en dat heb ik moedwillig gedaan om Obicht de last niet op de schouders te leggen. Maar ik hoop dat Obicht dit wint. En dan hebben wij als Koningsbossenaren weer een OLS. En zo moet het. Ja, zo is het ook. Zo is het ook. En goed gesproken, meneer. Spannend is het niet alleen voor de schutters. Ook het muziekkorps van Sint Willibrordus is nog volop in de strijd. En dat betekent je uiterste best doen voor een deskundige jury. Hoe ging die? Ja, hij ging goed. Ondanks de erbarmelijke warme omstandigheden ging het muzikaal gezien erg goed, vond ik. Ja. Ik voelde als Anas Tambour Major vooraan dat het ritme in de muziek zit en waar ze redelijk tot heel goed op kunnen marcheren. En dan, nou, het was wel heel goed, denk ik. Ja. Zit er een prijsje in, denk je? Ik denk het zeker, ja. Ja, absoluut. 1 keer missen en je ligt eruit. Om 7:30 is het al tientallen schutterijen overkomen. Maar Obicht gaat goed. De schutters zijn koel en zelfverzekerd. Al neemt de spanning toe. Ook bij het publiek. Koppie, ja. Het is toch wel heel spannend. En ik vind vooral die mannen, die moeten daar zich toch heel hard voor inzetten. Hè. Het is toch wel, verlangt toch veel van de zenuwen, vind ik ook. Ja. En weer schoot Piet Verheijen, de laatste man van Obicht, raak. Van de 164 schutterijen zijn er nog 14 over. Sint Willibrordus is er 1 van. 27 jaar ervaring, hè. Ja, doe het maar na. Het was het laatste schot van de dag. Het licht neemt af. Volgende week wordt er verder geschoten. Nu is het tijd om feest te vieren. Tijd om feest te vieren, maar ook tijd om de balans op te maken.
Het muziekkorps van Obicht won inderdaad de eerste prijs. Maar de bordjesdrager werd niet de beste bordjesdrager. Het koningspaar ging met lege handen naar huis. En ook deze mannen vielen niet in de prijzen. Toch was de stemming in de bus terug naar Obicht meer dan goed. Want de schutters hadden raak geschoten. En dat was het belangrijkste. Een week later. Opnieuw wordt er geschoten in Koningsbos. Er zijn nog 14 schutterijen in de strijd. De spanning neemt toe. Gewoon cool blijven en verder niet nadenken. Gewoon rondje na rondje schieten en je niet gek wat te maken met andere mensen. Het wordt spannender en spannender. Er staat een stevige wind. En dat maakt het schieten moeilijk. Ja, de eerste ronde was dadelijk een derde schutter, die schoot zijn derde schot mis. Dus ergens hadden we gehoopt de eerste en de tweede ronde toch altijd door te komen. Jammer, hè? Zeer jammer. Zeer jammer, ja. Beetje teleurgesteld. Maar de mannen uit Obicht blijven raakschieten. Na een klein uurtje zijn er nog 3 schutterijen in de race. Ja, we zijn met z'n 3 over. 2 Belgen en wij. Dus we willen zorgen dat je in deze kant van de Maas blijft. Moeten we ons best blijven doen, hè? Ja. Spannend, hè? Ja, dat is echt spannend, ja. Ja, zeker gewend. Hm? En dan gaat het plotseling razendsnel. Bij de ene Belgische schutterij zijn er tranen van verdriet. Er is gemist. En bij de andere schutterij uit België zijn er tranen van geluk. De schutters van Sint-Elisabeth uit het Belgische Stockholm winnen het OLS van 1993. Ik moet wel, hè. Ik zie het resultaat daarboven. Dan zijn ze 3 keer alle 18 weg. Ik kost niet geloven dat die van Obicht gingen missen, want ik zou het toch maar te tellen. Want dat is wat er gebeurde. Mat Verhaag, de 5e schutter van Obicht, miste. Wat overblijft is de teleurstelling. Ja, het is een teleurstelling, maar goed. Er komen wel overheen, hoor. Teleurstelling bij de supporters en bij de schutters zelf. Het hoort bij een OLS. Net als de enorme vreugde bij de mannen die wel raakschoten. Wat betekent dit voor jullie? Nee, ken ik niet. Volgend jaar is er weer een oud-Limburgs schuttersfeest. Misschien dat het dan wel lukt. Volgende week woensdag in Markant Achterland het Hemelfeest in Bolsward. Vanavond Brides of Christ. We'll be left with a church that is obsolete and meaningless. It's better if I jump before I'm pushed. If threatened. And I know now that I don't want to be here. You want? What you want has nothing to do with it.